Hoeveel geld krijg ik nou van YouTube met de YouTube filmpjes die ik maak? Nou, vandaag ga ik je wat inzicht geven. Ik neem je mee achter de computer om je alle cijfers te laten zien. En ik ga je ook nog 5 andere manieren vertellen hoe ik geld verdien met YouTube. Dus als je er meer over wil weten, blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Hoi en welkom bij Schildersbedrijf Edens. Mijn naam is John Edens en via mijn kanaal ontvang je normaal gesproken hele leuke schildertips, zodat jij als doe-het-zelver geen fouten hoeft te maken tijdens het schilderen en daarmee dus ook geld bespaart. En vandaag ga ik je laten zien wat ik verdien met deze schildertips. Maar als jij nog geen abonnee bent, zorg dat je even hieronder abonneert op mijn kanaal en druk even op dat belletje, zodat je geen schildertip hoeft te missen. Jullie hebben mij heel veel vragen gesteld wat ik nou verdien met YouTube en of je daar wel überhaupt geld mee kunt verdienen. Nou, toen ik 10.000 abonnees had, toen heb ik een video daarover gemaakt. En als je die video nog niet gezien hebt, dan kun je hem hieronder in de beschrijving, vind je daar wel een link naar die video toe. Dan kun je hem alsnog even bekijken als je deze video hebt gezien. En ik heb daar toen ook beloofd van nou, als er voldoende animo is, dan zal ik bij 20.000 abonnees weer een nieuwe update video maken. Alleen, ik zit nu al op 30.000 abonnees en bij de 20.000 is me dat niet gelukt om dat te maken. Ik heb nu ietsjes meer tijd daarvoor. En nu, vandaag ga ik je laten zien wat ik binnenkrijg met 30.000 abonnees en wat YouTube daar mij in betaalt. Maar ook 5 andere manieren hoe ik geld verdien met YouTube. Nou, nummer 1 hoe ik geld verdien met YouTube is dat ik daaruit werk krijg door de filmpjes. Dus mensen bellen mij op omdat ze de filmpjes hebben gezien en vertrouwen mij het werk toe om voor hun dat uit te voeren. Dus voor mij is dat een stukje weg wat geopend wordt om op die manier nieuwe klanten aan te boren. En eigenlijk is dat een weg die veel groter is geworden, omdat natuurlijk zoveel mensen mijn video's nu bekijken. Dus dat is voor mij nummer 1 hoe ik indirect geld verdien met mijn YouTube kanaal. Ik moet je wel zeggen dat ik niet buiten Apeldoorn schilder, dus ik hoef geen werk te hebben in Amsterdam of Den Haag. Ik heb het hier hartstikke druk, maar ook in die plaatsen zijn gewoon hele goede vakschilders. En als jij nou een vakschilder bent en je kijkt nu toevallig ook mee, laat dan even hieronder in de reacties even alleen je naam van je bedrijf erachter en even welke plaats jij zit. Geen linkjes er naartoe, alleen even je naam en dan kunnen mensen wel even door de reacties heen scrollen waar jij dan zit. Een tweede manier hoe ik geld verdien met YouTube is doordat er sponsors meedoen in de filmpjes. Denk even aan Goudhaantje, die nu voor 2021 ook weer meegaat. Soudal, die een sponsor is van een show. Kip, Renovate, Wijzenol. Allemaal sponsors die meedoen in de filmpjes. En er zijn altijd mensen die zeggen van ja, maar goed, dat filmpje is alleen maar reclame. Of die gaan in de reacties zetten van ja, dit filmpje is alleen maar reclame. Je kijkt even vanaf daar. Ik verwijder die reacties gewoon meteen van mijn kanaal. Waarom? Omdat ik door die sponsors, namelijk door hun, kan ik dit soort filmpjes voor jullie blijven maken. Want deze filmpjes kosten gewoon heel veel geld om te maken. En ik kan dat ook niet allemaal doen met een heel gezin erbij. Dus ik ben heel blij met hun. En ik wil niet dat in de reacties dat soort reacties plaatsvinden. Als jij te veel reclame vindt bij mij, ga dan even lekker bij iemand anders kijken die geen reclame heeft. Maar als jij je voordeel eruit kan halen van mijn filmpjes, dan zou ik zeggen gewoon blijven kijken. En dankzij deze sponsors kan ik deze filmpjes voor jullie blijven maken. Ja, dus dat is een van de redenen. En vaak zet ik er nu dus bij, als je een filmpje ziet, staat er daaronder gewoon heel expliciet bij dat het een betaalde promotie is. Dus daarmee geef ik eigenlijk aan, ik ben verplicht van YouTube om aan te geven als ik de plakband van Kip bijvoorbeeld gebruik, om dat even te vermelden dat er plakband van Kip in vermeld staat, dus een betaalde promotie. Terwijl ik jou toch moet leren hoe je die plakband even moet aanbrengen of wat dan ook. Dus als ik een filmpje maak met daarin van ik heb een deur geschilderd, dan wil iedereen weten welke verf heb je dan gebruikt. Dan is het voor mij beter om van tevoren aan te geven, ik ga deze verf van Wijzenol gebruiken en op die manier weet je gewoon welke verf er aangebracht is en op welke manier het aangebracht is. Want er zit wel verschil in of je een
uretaancoat aan gaat brengen of dat je een gesiliconiseerde verf aan gaat brengen. Daar zit verschil tussen en dat moet je wel van tevoren weten wat je gaat aanbrengen. Dus mijn tweede manier van geld verdienen is dus door de sponsors die meedoen in de afleveringen. En manier nummer 3, hoe ik geld verdien met YouTube, zijn de reclames die je vooraf ziet in elke filmpje. Vaak zie je van die reclames in het scherm onderin, of je ziet de reclames helemaal aan het begin, waarin je dus kunt aanklikken of je over wilt slaan of niet, de reclame skippen. En als jullie dus die reclames niet skippen, als jullie de reclames afkijken, dan krijg ik van YouTube daar een stukje commissie over. En dat helpt mij om die filmpjes te kunnen blijven maken. Dus het is aan jullie of ik veel filmpjes kan maken of niet veel filmpjes kan maken, als jullie daarin meewerken en weten wat je dus nu moet doen. Maar ik verdien dus een stuk geld van YouTube door die reclames die van tevoren erin staan, of in de film worden er ook tussendoor door YouTube reclames ingedaan. En die dingen, als je die bekijkt en niet skipt, maar gewoon afkijkt, netjes afkijkt voor mij, dan verdien ik daar een stukje geld in. En dat is een stukje gunnen, wat jullie mij weer kunnen gunnen. Zoals ik jullie de schildertips gun, is het voor jullie een stukje gunnen of je dat stukje van 30 seconden of een minuutje even voor mij zal willen kijken. En daar verdien ik dus geld mee. Nou, hoeveel verdien ik daar dan mee? Ga ik je even meenemen achter de computer om je dat te laten zien. En om je even te laten zien hoe zo'n reclame nou werkt, zul je nu waarschijnlijk een reclame zien in je beeldscherm. Nou, we zitten hier in de Analytics en ik start hier even in 2012, omdat je hier kunt zien dat in 2012 het YouTube partnerprogramma nog niet in gang was gezet. In 2013 pas begonnen. En voor die tijd was er dus ook geen inkomstenbron. Laat mij heel even weten in de reacties of je inderdaad een reclametje hebt gezien tussen het vorige beeld en deze Analytics uitleg. Wil ik even gewoon weten, dat vind ik leuk om te horen wie er een reclametje heeft gezien daarin. Maar hier zie je dus dat er geen partnerprogramma was en dus ook geen reclameinkomsten waren. En eigenlijk gewoon puur YouTube was om jezelf eigenlijk op het toneel te brengen. Nou, ga ik even naar 2013. Daar zie je dat in 2013 het programma is binnengekomen. Dat zie je vanaf hier. En daar heb ik eigenlijk in dat jaar, in 2013, heb ik €4,59 verdiend. En dat kun je heerlijk een kopje koffie van drinken. Maar dat is wel gewoon leuk om te ontdekken van, hé, ik kan er wat geld mee verdienen. De weergaven waren 28.000 en ik had toen in dat jaar 99 abonnees gegenereerd. Nou, 2014 ziet er alweer zo uit. Dat had ik €10 verdiend over het hele jaar. Was er €10,88 binnengekomen. Ga ik naar 2015, ook daar is een hele lichte groei. En je ziet hier hele kleine uploads, dus ik heb niet veel geüpload in die jaren. Gewoon heel weinig, dus in 2015 is daar €9 bijgekomen over het hele jaar. Ga ik naar 2016, dat kun je hierboven zien, 2016, daar zie je dat er wat meer uploads zijn binnengekomen. En hier af en toe heb ik eens een keer wat geüpload en ben ik wat serieuzer begonnen. Nou, daar zie je dat de inkomsten iets omhoog zijn gegaan. In 2016 is dat €20,65 geworden. In vergelijking met het jaar daarvoor €9. En ook de weergaven zijn van 18 naar 26 gegaan. Maar hier ben ik af en toe eens een keer wat gaan uploaden in 2016. Met name het laatste gedeelte vanaf augustus. Maar in 2017 is dit veranderd. In 2017 is dat €162,25 geweest. Dus je ziet alleen hier al aan dat het iets is gaan groeien over het hele jaar. Maar natuurlijk ook geen hele vetpot om er wat mee te doen. Dit is een leuk bedrag om eens een keer iets leuks te kunnen kopen van een externe schijf of wat dan ook. Maar voor de rest is dit natuurlijk alleen leuk in het proces van de groei van YouTube. Nou ga ik even naar 2018, want daar is die veel stabieler. Daar zien we dat de weergaven
vele malen van 120 naar 649 is gegaan. En de kijktijd is van 5 naar 43 gegaan. Dus ook dat is een enorme groei. Ook de abonnees is gegroeid van 529 naar 5,2k abonnees. Dus een hele grote groei geweest. En dat zie je ook hier. Als ik hier op klik, zie je dat hier in één keer in augustus en vanaf juli een beetje in de zomer een hele grote groei is geweest. En de betalingen zijn gegroeid van 162 euro naar 1883 euro. Nou, dat is wel weer een leuk bedrag. Ik kan hier van dit bedrag van 1800 euro niet van leven nog. Maar dit is ook over het hele jaar 2018. Dus waar ik veel meer naar kijk is van, zit er een groeipotentie in mijn YouTube kanaal? Nou, je ziet dat er een groeipotentie is. En dan gaan we eens kijken naar 2019. Ik heb daar wat dingen aangepast in mijn YouTube kanaal. En daar zie je ook gelijk het verschil. 2019 is daar 1,1 miljoen weergaven. En de kijktijd is daar lichtelijk gestegen. Maar ook het aantal abonnees is naar 7,3 gegaan van 5,2. Maar ook de bedragen omtrent het geld is daar naar 4000 euro gegaan. Dus dit is een behoorlijke groei geweest. En in 2019 is daar dus 4000 euro bijgekomen. Ik heb ongeveer in dat jaar ook een video gemaakt met 10.000 abonnees, hoeveel ik daar verdiende. En ik heb je dus beloofd van wat gebeurt er nou als de abonnees verdubbelen naar 20.000. Nou, we zitten dus nu op 30.000 abonnees. Ruim 30.000 abonnees. Nou, en dan ga ik je even laten zien wat er gebeurt in 2020. Hier in 2020 zie je namelijk het volgende. Daar zijn de weergaven ook gestegen van 1,1 naar 2,7. De kijktijd is omhoog gegaan van 67 naar 166. Ook het aantal abonnees is enorm gegroeid. Ja, in 2019 was het 7,3 en in 2020 zijn er 18.000 abonnees bijgekomen. Nou, en je ziet dat in 2020 tot nu toe, we zitten nu op 27 november, is dat 11.500 euro bijgekomen in 2020. Ik ga je zo direct even laten zien wat elke video nou verdient. Of niet elke video, maar wat de beste video's zijn en wat ik daar verdiend heb per video. Maar je ziet hier dus de enorme groei wat mijn YouTube kanaal doet op dit moment. En als ik dat ga vergelijken met, ik noem maar even wat, mijn laatste maand, oktober 2020. Dan zie je dat in oktober 2020 2000 euro is binnengehaald. En nu in november, voor deze maand, is nog niet afgerond, zit hij al op 2045. Dus je ziet dat daarin een hele grote groei is geweest over al die jaren. En dat elke maand steeds meer wordt. Nou wil je zeker zien hoeveel het is geweest over alle jaren bij elkaar. En over al die jaren is dat 17.711 euro en 72 cent geweest wat YouTube mij betaalt aan geld. Wat doen de video's? Nou, als ik daarop klik, dan zie je hier de best verdiende video's. Nou, dit zijn de best verdiende video's. En dan zien we dat YouTube hier een hele lijst van heeft gemaakt van de beste 50 die er zijn geweest. En dan zie je dat de beste video, dat is deze, houtrot repareren met een trucje. Die heeft 1200 euro gegenereerd. En de volgende, deze mijn geheim bij een deur schilderen. Een hele mooie video hoe ik je leer van A tot en met Z zo'n deur te schilderen. Die heeft 877 euro gegenereerd. Dus zo zie je de groei van al die video's die dat heeft gegenereerd aan geld. En op die manier
kun je dus nu een stukje inzage hebben in mijn YouTube kanaal. Ik ga je zo even andere tips vertellen hoe ik nog meer geld verdien met YouTube. Maar laat me even weten in een reactie of je deze analytics wat ik je vandaag heb laten zien, of je die kunt waarderen. En laat me dan even weten of het jou daarin verder heeft geholpen. Misschien dat jij ook een YouTube kanaal gaat maken. En laat me dan weten of je dit kon waarderen. Manier nummer 4 hoe ik geld verdien met YouTube is door de materialen te verkopen aan de kijkers. Als jullie nou een filmpje hebben gezien en je denkt van oké, ik moet dat spul hebben, ik moet die plakband hebben of die kwast hebben. Vooral die purple kwast, die zijn gewoon vrij uniek, omdat je daarmee hele mooie, fijne, zachte haren hebt en dus ook streeploos kunt schilderen. Nou, als je die producten allemaal nodig hebt, dan kun je die online kopen. Ik heb vaak in de beschrijving allemaal linkjes naar bol.com, maar het is meestal toch wel een stuk duurder dan als je het via mij in zou kopen. Dus je kunt, als je dat wilt, mij e-mailen naar info@schildersbedrijfedens.nl en dan kun je gewoon via mij de producten kopen. Ik heb geen online shop, dus je moet echt even aangeven wat je wilt hebben en dan stuur ik je een prijs wat het kost tegen inkoopprijs van de groothandel. En je bent dus altijd goedkoper uit dan als je het via een webshop moet inkopen of als je het moet kopen via de winkelwaarde. Dus op die manier zul jij dus ook mijn YouTube kanaal kunnen sponsoren en zul je ook gewoon de juiste materialen binnenkrijgen. En let even op, omdat ik het van een groothandel haal, heb je altijd verse materialen en ik help je even bij de gebruik van wat je nodig hebt per product. Dus misschien bestel je eigenlijk de verkeerde spullen, dan kan ik je daar nog even in aansturen wat je wel nodig hebt, zodat je eigenlijk je klus mooi en netjes kunt afmaken. En doordat jullie bij mij inkopen, kan ik daar wat geld uit genereren en daarmee kan ik de filmpjes meer gaan maken. Kan ik bijvoorbeeld voor de computer nieuwe software kopen en ik kan bijvoorbeeld een opslagschijf kopen om alle filmpjes daarop te kunnen bewaren. Dus je helpt daarmee mijn YouTube kanaal en dus ook jezelf, want daarmee kan ik nieuwe filmpjes blijven maken. Manier nummer 5 hoe ik geld verdien met YouTube is door een stukje advies te verkopen. Ja, de filmpjes zijn gratis. Je kunt die gewoon gratis bekijken. Als je via mijn social media mij volgt via Instagram, via Facebook, via LinkedIn. En die linkjes vind je ook hieronder in de beschrijving. Dus volg mij even. Ga even kijken waar de linkjes staan. En volg mij dan even via social media. Dan krijg je allerlei tips gewoon zomaar gratis en voor niets. Maar er kunnen heel veel mensen zijn, en ik heb natuurlijk nu ruim 30.000 abonnees. Er zijn heel veel mensen die gewoon heel veel vragen hebben. Nou, jouw vraag kun je altijd stellen onder de filmpjes. Ik ga kijken of ik die dingen kan beantwoorden en ik beantwoord bijna alle vragen die jullie stellen. Maar het kan best wel zijn dat jouw vraag veel meer iets vraagt van jouw klus zelf. Van jouw raam, jouw specifieke muur, jouw specifieke plafond. En misschien wil je daar wat meer antwoord op hebben. Dan heb ik daar gewoon veel meer tijd voor nodig. Of wat foto's erbij. En dan moet ik daar echt even tijd voor nemen. Nou, voor die specifieke vragen kun je mij gewoon mailen naar info@schildersbedrijfedens.nl en dan zal ik je daar even op beantwoorden wat jouw vraag kost. Want daar vraag ik een stukje vergoeding voor. En dat is helemaal afhankelijk van hoe ingewikkeld jouw vraag is. Het kan best wel zijn dat jouw vraag misschien 3 euro kost, 5 euro of 7 euro of 10 euro. Het kan ook zo zijn, ik heb 1 project gedaan en deze klant wilde het hele huis, en hij had een heel groot huis, wilde die helemaal in kaart hebben hoe dat gedaan moest worden. Nou, daar heb ik bijvoorbeeld 500 euro voor gekregen, maar meestal van al die vragen kan eens een keer 10 euro kosten. Het is helemaal afhankelijk van hoe ingewikkeld jouw vraag is en wat ik moet doen om daar een antwoord op te geven. Vaak met jouw foto's erbij kan ik je even aanwijzen waar je op moet letten. En dan kun jij je klus dus gewoon netjes afmaken. En dan is eigenlijk de vraag aan jou zelf: koop je dan goede materiaal? Dan
adviseer ik je om gewoon even een stukje advies in te kopen, zodat je je klus ook gewoon netjes kunt afmaken. Dus met manier 5 sponsor je als het ware ook mijn YouTube kanaal en kan ik nieuwe filmpjes blijven maken voor jullie. Ik ga je zo vertellen hoe jij geld kunt verdienen met YouTube zonder één video te hoeven te maken. Maar eerst ga ik je vertellen, nummer 6, hoe ik geld verdien met YouTube. En dat is namelijk door YouTube trainingen te geven. Ik geef aan ondernemers die met YouTube bezig zijn en ook een YouTube kanaal hebben, geef ik daar trainingen aan hoe ze YouTube op kunnen zetten, hoe ze dat kunnen uitbreiden, hoe ze de dingen weg kunnen zetten zodat kijkers gaan kijken en hoe ze eigenlijk hun concurrenten voor kunnen blijven die ook op YouTube zitten. Nou, al die trainingen die neem ik dan met ze door, hoe ze dat stap voor stap kunnen doen en leer ik ze ook alle technieken en trucjes die ik gebruik om mijn YouTube kanaal eigenlijk ook groter te maken. Nou, en als jij ooit zo'n training zou willen volgen als ondernemer, wat het ook is, maar je wil meer met YouTube gaan doen, laat het mij dan weten en wellicht kan je een keer meedoen met die training. Er zijn ook mensen die gebruik maken van Patreon. Nou, dat heb ik niet geïnstalleerd. Dat is eigenlijk een website waar je dan aan kan melden en dan kunnen de fans zich ook daaraan melden en dan betalen ze een stukje contributie voor jou om als maker nieuwe filmpjes te kunnen blijven maken. Nou, dat ga ik allemaal niet doen. Dat kost me ook te veel tijd. Maar mocht jij denken, maar ik wil wel een stukje waardering geven, dan heb ik altijd onder elke video in de beschrijving helemaal onderin, moet je maar even kijken, helemaal onderin, dan zie je daar mijn bankrekeningnummer. Nou, je kunt daar een stukje overmaken als je dat wilt. Die is niet verplicht. Ga het ook zeker niet doen. Alleen als je denkt van ik vind dat leuk om te doen, dan mag je dat eens gaan doen. Maar op die manier zul jij ook mij daarin kunnen sponsoren. En je hebt nu meerdere wegen gezien hoe je mij kunt helpen. En met name weg nummer 3 is voor mij ook gewoon heel fijn. En dat kun jij bijna gratis doen, dat het alleen maar jouw tijd kost. Maar haal vooral het voordeel eruit wat jij kunt gebruiken en wat voor jou van toepassing is. En alleen de echte diehard fans, die zullen gebruik gaan maken van de stappen die ik heb aangegeven om mij te helpen in mijn YouTube reis en daarmee de filmpjes in de lucht te kunnen houden. Als jij nou geld wil verdienen zonder maar één filmpje te uploaden, dan wil ik je eigenlijk het volgende voorstellen. Hier rechts in het scherm, daar vind je een filmpje waarin ik een deur schilder van het begin tot het einde. Ga die bekijken, dan zul je leren hoe je dat kunt doen en dan bespaar jij geld. Vergeet niet te abonneren op mijn YouTube kanaal en geef me nog even een dikke blauwe duim en ik zie je in het filmpje hiernaast. Adios!